Kijk, daar lopen 2 mooie dames met paraplu hier, zie je? Oh. Dag dames, ziet er leuk uit, hè? Hey. Die leeftijd hoef ik niet te vragen, maar jullie zien er leuk uit. Zie je, dat bedoel ik, hè? Geweldig. Disclaimer aan het begin van deze video. Als je nog net van technisch praten of van film praten, dan was het vooral net zien. Want ik wil het even houden over onze nieuwe camera die we hebben. Dus ja, nog eens huis, ja. Dit is dus die nieuwe camera die we hebben. Ja, die doe ik echt de professionele klussen steeds op mij. Net als vloggen, hè, want dat is een beetje amateuristisch. Dat zul je natuurlijk kan je gelijk wel die beelden. Een zogenaamde Canon C100. Die oorcamera, die vlogcamera, is echt een autofocus. Nou jongen, dat is echt... Ja, dat kan je wel van. Af en toe doe ik het wel eens als ik in de edit zit. Dat ik echt even zitten googlen van die autofocus. Erop, ja. Het is net in focus. Dit was in focus, ja, dat is de zin. Geweldig. Nou, hier is het dus nogal donker. Want dus op de hele ding gaat net automatisch. Dus ik moet alles zelf instellen. Even wat, ja. Nee. Zal je hem kijken? Ja, dat is wel hartstikke donker hier. Ja, dan moest je telkens zelf alles aan maat bijstellen. Behalve de autofocus, want die autofocus is echt toppie. Het is een stuk groter, ja. Ja. Ja, groter hoeft niet altijd beter te zijn. Ik ken trouwens wel muziekje, maar deze camera hetzelfde te doen. Maar ik denk dat het een succes wordt. En zo begon de Frieske vlogger weer lekker negatief voor zijn kweesten. Bij zijn instelling komt er algemeen wel. Net de huffen. Perswier, om het vast te houden. Zo. Maar ik had deze EOS M3 in de hand, dat scheelt natuurlijk nogal qua gewicht. Dit is echt zo super licht gewoon. Ik heb wel een camera skate, maar in principe zit in je telefoon ook al een fantastische camera. Ik kan nou de Samsung Galaxy S8. Dat kan ik zelfs via elkaar met filmen, dat kan maar niet worden camera's er is. En eerlijk zijn, is ook een beetje een duur ding om zo streden te rennen. Deze maakt natuurlijk vol mooie beelden. Zie maar eens hoe mooi wat het apotheek eruit komt bij deze camera. Zoals het weer kerst is het gloeit echt fantastisch. Nee, we hebben je onderwijs net aan. Even fietsen, even naar de stad. Nee, bedankt. Alsjeblieft. Je kent dus zien hoe goed de autofocus is, want de valt de hele tijd in man. En hij get net out of focus. Ja, dat hoeft met die orencamera's echt net een muziekje, hè? Jullie zijn even wat op een struin? Ja, precies. Even wat op de streek. Zie je? Komt dit op YouTube? Ja, dat komt op YouTube, ja. Welk YouTube-kanaal? Wat voor YouTube-kanaal? De Frieske vlogger. De Frieske vlogger. Nou, ik Ja. wil het goed. En ben je een Lilleider of... Ja, nou ja. Geweldig. Was ze hem zei, joh. Oh, het is wel jammer dat ik C100 nooit bij me hou, want dan kon ik de Aldenhoven even mooi op film zetten. Nou, City Rock is je moest zien. Juist weer het lijp. Moest dit hier Europe. Is de final. Nou, zit iedereen is dat denk ik. Carrie, dat is ook nog een... Carrie. Things they change Ja. anymore. Wow. Ja, nee, ik let er toch maar rond Joey Tempest door. Geweldig. Er zit een bekende louter, een BL'er. Dat je misschien ook op een camera krijgen, hè? Maar dat je misschien ook een beetje verder in zoomen. Dat is een BL'er daar. Nou, juist wel, die autofocus dat is natuurlijk dikke shit, maar dit is een BL'er. Oeh. En uiteindelijk maakt de camera als een stuk gereedschap zien. Wieso jou een timmerman de beste hammer gewoon net zeggen dat het mooiste hoes timmert. Kerst me wel een Arri of zo aan, of een Red camera, maar het wil net zeggen dat ik Interstellar naar mij zie. Get ready to engage the docking mechanism. Wat bent u aan het doen eigenlijk? Ja, een film van in. Voor wie? Voor mezelf. Een vlogje. En ga je dat op YouTube zetten? Ja, dat kun je op YouTube zetten, ja. En dan word ik helemaal beroemd, hè? 10 minuten daar, ik moet 10 minuten hier, ik moet 10 minuten daar. Dat heeft voor mij geen zin. Onthaasten ze, maar ik vind de flauwekul wordt onthaasten. Je moet gewoon rustig blijven. Als je nou iedere dag aan het werk moet en je hebt allemaal veel afspraken en zo. Hoe doe je dat dan? Ja, afspraken. Ik vind het een beetje grootdoenerij op schepperij. En ik zeg wat ik moet zeggen, hoor. Ik heb niet de kans gekregen om dat in de camera te zeggen. En ik ben niet voor niemand bang. Nou, prima. Dankjewel. Ja. Vond je het nou een leuke video? Doe dan even die toem omheen. Hé, wat zei je? Monteert me er wel even in. Ja, nou wel, hè? Mooi man. Hey, fijne dag, hè? Ja, verder weer. Jongen, hetzelfde, hè? Hoi. Was het meer zien? Abonneer je dan even. Gefeliciteerd, hè? Lokwenske, hè? Lokwenske, hè? Ja,
Ja, van de meid. Leppen. Geweldig.